staat, maar gelukkig wel droog. De dagen zijn kort, hier de nacht begint vroeg. De mensen zijn stil en er is maar één kroeg. Als ik naar mijn hotel loop, naar een donkere dag, dan voel ik mijn huissleutel diep in mijn zak. En ik loop hier alleen in de stille stad. Ik heb eigenlijk nooit last van heimwee gehad. Maar de mensen ze slapen, de wereld gaat in. En dan denk ik aan Brabant, want daar